Nou jongens, we gaan. Zin in. No more sunny days, no more sunny days. De dag in stilte zit erop. En ook al had ik een supergoede klik met mijn medegasten, deden de gesprekken met moeder Esperanza ja, toch wel wat met me. Ze schrokken me toch een beetje af. Waarvan ik dacht, wat is dit? Dat zuster zei, ja, als je niet je hele hart aan God geeft, kom je nooit in de hemel. En dat vond ik heel, ja, ik weet niet. Dan heb ik ook het idee dat je dan, dus dan geloof je dan niet goed als je dat niet doet. Want ja, wil je wel je hele hart geven? De stilte deed me heel erg veel. Ik heb zelfs een dikke pot lopen huilen. Maar zekerheid over mijn geloofskeuze om echt voor alles te gaan, gaf het me niet. Doe rustig aan, maak je niet veel zorgen. Blijf zoeken. En voor de rest, laat je niet omturnen om voor ik weet niet wat. Hè. Maak je vooral niet ongerust. Jezus zegt, wees niet bang. Hey, succes. Dank u wel. Doei. Tot ziens. Nu ik 20 ben geworden, wil ik voor mezelf eindelijk de keuze maken. Vind ik het prima om de rest van mijn leven mijn katholieke geloof zo door te laten kabbelen als dat het is, met 1 of 2 keer per jaar een inspirerend evenement? Of wil ik juist meer uit mijn geloof halen? Wil ik alles of wil ik niets? Ik heb samen met advies van vrienden en familie een route samengesteld door mijn eigen provincie, langs bijzondere plekken die juist 1 en al bevlogenheid uitstralen. En ga ontmoetingen aan met mensen die op hun eigen manier vol voor het katholieke geloof gaan. Ik ben benieuwd of ik er enthousiast van word en of er nou serieus iets voor mij in het geloof ligt. Op naar de Martelaren van Alkmaar. Sterven voor je geloof. Het toppunt van mijn tour. Het ultieme alles. Zou ik dat kunnen? Ben ik bereid om te sterven voor mijn geloof? Dit zijn de Franciscane monniken die dus uiteindelijk gevangen zijn genomen en een dag later in Enkhuizen zijn opgehangen. Je kan eigenlijk wel zeggen dat ze gewoon vermoord zijn, want zonder enige vorm van proces zijn ze opgehangen. Zij weigerden afstand te nemen van hun geloof. Als ze namelijk protestant zouden willen worden, dan konden ze blijven leven, maar dat wilden ze niet. En wilden zich natuurlijk niet tot het protestantisme bekeren. En dan worden ze nog aan een eigen koord, de singel, worden ze opgehangen. Nou, dat is natuurlijk vreselijk. Ik kan je ook niet voorstellen dat mensen zoiets kunnen doen. Een eigen koord ook? Wow, wacht. Dat is wel... Wow. Dat wist ik niet. Ze zijn dus aan het koord wat ze dragen opgehangen. Dat is toch bizar, dat je eigenlijk met een koord wat voor vrede en verdraagzaamheid staat, wordt vermoord. Ja, dat was natuurlijk extra motivatie voor die... Die geuzen waren natuurlijk zo anti Spaans, maar ook anti-katholiek geloof. En de laatste pastoor van de grote kerk, die zie je daar. Dat is pastoor van Waterland. Die wordt dan naar de galg gebracht. En de galg die stond op de gewelfde stenen brug, midden in het hartje van Alkmaar. En samen met zijn kapelaan Leendertszoon, die zie je dan gebukt of geknield eigenlijk onder de galg staan of zitten. En zijn zij in december 1573 ook opgehangen, omdat zij dus ook hun geloof niet wilden afzweren en dus trouw bleven aan het katholieke geloof. Charles, zou jij sterven voor je geloof? Sterven voor mijn geloof vind ik een hele lastige vraag. Ik kan niet wel zeggen, ja, ik ga dat doen, maar weet dat ik op het moment gewoon super pussy ben en zeg, ah nee, ik word een protestant. Dat kan natuurlijk ook. Dat je gewoon uit angst in één keer denkt, oh, ik wil zo graag blijven leven. Ik hou heel erg van het leven. Ja. Dat ik denk, oh, maar ik wil nog meer. En dat je dan gewoon eigenlijk toch wel ergens misschien... Ik weet eigenlijk niet of het egoïstisch is ook als je blijft leven. Nou ja, het verhaal is dan toch dat er meerdere zijn opgepakt. En dat er 1 of 2 hebben gekozen voor het leven. En gezegd hebben van, dan zweer ik mijn katholieke geloof af. Daar kan je natuurlijk van alles bij bedenken door te zeggen, dat is niet correct of niet netjes, maar je zal maar voor die keuze worden gesteld. En dan kan het best zijn dat je toch kiest voor het leven. Het enthousiasme van Bob was echt aanstekelijk. We bleven maar praten. Bob wist zoveel te vertellen dat we ook nog de stad verder in zijn gegaan. Hier zie je de heilige Laurentius, hier bovenin. Thank you.
Ja. Kijk, dag hoor. Ik vond het echt cool. Deze man weet alles over Alkmaar. Dat vind ik denk ik ook nog heel lui. En wat ik ook heel tof vond, is dat niet alleen met de martelaren, maar dat hij ja, zonder dus echt ja, vol katholiek te zijn altijd naar de kerk te gaan, toch zoveel voor de kerk te doen. Ik denk dat hij zelf niet eens door heeft hoeveel hij voor het geloof doet. Maar dat hij het gewoon doet omdat hij het vet tof vindt. Dat laat me dan weer denken, heeft misschien iedereen een missie, maar weet niet iedereen wat zijn missie is en doet hij het maar gewoon. Dan zit het er alweer bijna op. De laatste wandeling richting Vergilius. Een hele actieve katholieke jongerengroep die onder andere bier brouwen. Daar heb ik wel zin in. Ik vind het wel fijn dat ik het einde aanbreek. Ik ben zo vol met verhalen en ik moet ze echt nog wel verwerken. Alles wat er gebeurt is 4 dagen. Het is best wel veel wat er 4 dagen gebeurt allemaal. Rennen, ijsprint! Ijsprint! Ja, bier! Hoppa! Dit was het heilige biertje. En oh ja, weet je Gideon nog uit aflevering 1? Hij is er ook gezellig bij. Ja, ook. Ja. Ja. Wat leuk dat je er bent. Ja, wat leuk. Ik heb Gideon ook aan het begin van mijn tour ontmoet. Heeft hij een verandering bij mij gezien? Ben ik veranderd door mijn tour? Ik denk het wel. Als ik naar je verhalen luister, denk ik wel dat jij steeds meer durft in dat onzekerheid gewoon te accepteren en gewoon erin te zijn. En dat is het grootste wat in jou veranderd is. Wat ik dus ook heb geleerd in mijn tocht is dat je, ja, je groeit altijd. Want God is zo groot dat je hem nooit volledig kan pakken. Dus je blijft altijd doorgroeien, meer weten, nog meer. En dat vond ik heel tof. Maar vooral het onzekere. Ik heb het ook meer geaccepteerd eigenlijk na jouw gesprek. Dat ik dacht, ja, het is vet onzeker. Mm-hmm. En ook achtergekomen dat iedereen wel eens twijfelt en het allemaal niet weet. En dat dat dikke prima is. Roadtrip. Op de roadtrip. Proost. Wat een tour. Daniel leerde mij meer over het bidden. En Gideon leerde mij dat iedereen wel eens onzeker is over het geloof. De bisschop leerde mij dat iedereen een grote missie heeft. En broeder Adelbert leerde mij dat een grote missie ook heel klein kan zijn. Is het alles of is het iets? Alles is het niet. Maar wat het wel is, dat weet ik ook weer niet. Ik ben er nog niet uit. Wel heeft deze roadtrip mij een goede kijk op het geloof gegeven. Iedereen gelooft zijn geloof op haar eigen manier. En wat die van mij is, dat zal de tijd mij leren. Dit was het eind van mijn roadtrip! Bedankt voor het kijken. Heb je genoten van deze aflevering van de Alles of Iets Tour met Charlotte? Like dan deze video en abonneer je op Kathedraal TV. En kijk meer van deze inspirerende content.